Wij zijn Eva, Jadi, Jan en ik. En ons idee heet de Jam. de inhoud. Hoe kwam het idee? Voor wie is het ontwerp bedoeld? We laten zien hoe het werkt en ons einde. Hoe kwamen we op het idee? Eerst moesten we 4 ideeën bedenken en daar kozen we er 1 van. Van dat idee gingen we een ontwerp maken. Dat was het ontwerp. Dit is de Jam. En dit is ons logo. Hoe is ons ontwerp bedoeld? De Jam is bedoeld voor kinderen die moeite hebben met schrijven, voor kinderen die het moeten leren schrijven. We laten zien hoe het werkt. Eerst zet je de Jam aan. Daarna typ je de lettertype, grootte enzovoort. Dan druk je op start en dan begint de pen te schrijven. Einde. Gebruik de Jam, want het is een super idee.